CD&V-kopstuk Steven van Akker bereikte de afgelopen jaren de hoogste regionen van de politiek. Hij was federaal vicepremier, minister van Buitenlandse Zaken en van Financiën, maar moest in maart vorig jaar opstappen na aanslepende onrust in het Arco-dossier. Bij de lijstvorming voor de verkiezingen van 25 mei moest hij dan ook genoegen nemen met een derde plaats op de Europese lijst. Een zetel die eerst binnen leek te zijn, maar waar uiteindelijk Europees commissaris Karel de Gucht mee aan de haal ging. Maar in gesprek met Actua TV laat Van Akkeren er geen twijfel over bestaan. Wat hem betreft is dit geen definitief afscheid van de politiek. Steven Van Akkeren, derde plaats Europese lijst CD&V, 151.000 voorkeurstemmen. En toch is het niet gelukt. Wat is er misgelopen? Ja, ik denk dat de opdracht was een hele zware. En toen ik in december, januari moest nadenken of ik die plaats ging aanvaarden die de partij vroeg dat ik zou bezetten, heb ik inderdaad bij mezelf bedacht, de kans is groot dat het niet lukt. Ik heb eigenlijk stellig het gevoel gehad dat als ik het niet eens zou geprobeerd hebben, dat ik me dat waarschijnlijk de rest van mijn leven zou verweten hebben. En ik denk niet dat ik zou hebben kunnen verdragen dat mensen later tegen mij zouden zeggen, ja, had je meegedaan, dan hadden we 3 zetels gehaald. Dus ik voel ook wel dat ik, om ook in het reine te zijn met mezelf, dat ik minstens de poging moest wagen. Het is ook waar dat tijdens de campagne, op zeker ogenblik, je er echt begint in te geloven. Dus de ondersteuning, in het bijzonder van heel wat CD&V-afdelingen, heel wat militanten, heel wat gewone mensen die ervoor wilden gaan, die geeft je op zeker ogenblik het gevoel dat het misschien wel lukken zal. Maar de avond van de verkiezingen zelf, zelfs op het ogenblik dat de websites van heel wat redacties mij gewonnen gaven, ben ik altijd, heb ik bij mezelf een sereniteit blijven voelen van de kans is heel groot dat het niet lukt. En ik kan u voor het pour la petite histoire wel vertellen dat ik ben gaan slapen op een ogenblik dat de websites mij nog altijd verkozen gaven. En ik heb toen gezegd, ik ben niet verkozen. En ik ga nu slapen en ik zal het morgen wel horen. En het klopt dan ook. Het was dus inderdaad heel scherp. En heel dat verhaal van die lijstvorming, bent u eigenlijk slachtoffer geworden van die zesde staatshervorming? Die maakte dat het voor Vlamingen zeer moeilijk is om terug vanuit Brussel in de Kamer terecht te komen? Ja, dat klopt. En ik denk, het moet echt duidelijk zijn dat mijn ambitie om in het Europees Parlement te zitten was echt een authentieke ambitie. Toen ik minister van Financiën ben geworden in de regering Di Rupo, heb ik aan Wouter Beke expliciet gezegd, ik zou graag in 2014 een Europees verhaal beginnen. Dus dat was een authentiek verlangen. Aan de andere kant is het ook zo dat voor elke Vlaamse Brusselaar het vandaag het geval is dat als je wil deelnemen aan de nationale of internationale politiek, dat er eigenlijk alleen maar de Europese filière beschikbaar is om dat te verwezenlijken. Want je kunt natuurlijk zeggen, je kunt kandidaat zijn in het Brussels parlement en wie weet wat er dan van komt. Kijk naar Guy van Hengel en kijk naar mezelf. Wij kwamen vanuit die Brusselse plateau toch in de federale politiek terecht. Maar laat ons toegeven dat dat toch voor een groot stuk te maken had met toevallige omstandigheden. Wij moesten allebei inspringen op een ogenblik dat anderen afhaakten. En dus je kunt vanuit een reservebank nog wel eens in de nationale politiek terechtkomen. Maar de weg naar een grote democratische legitimiteit verloopt vandaag voor de Brusselse Vlamingen via een grote kiesomschrijving, zoals de Europese. En ik heb met opzet legitimiteit willen zoeken. Ik heb ze ook gekregen. Ik vind inderdaad, u zegt het zelf, ik denk niet dat het onbescheiden is om te zeggen dat 151.000 stemmen halen, dat veel stemmen zijn. Er zijn, behalve in Limburg, zijn er geen parlementsleden van CD&V die in hun provincie meer stemmen halen, tenzij de lijsttrekkers. Dus in elke provincie haal ik op de 3 lijsttrekkers na, dus de lijsttrekker van Vlaams of Federaal of Europa, haal ik het meeste aantal stemmen. Dus dat zijn veel stemmen, dat geeft een legitimiteit, maar jammer genoeg geen zetel. Ja, toch zijn er veel mensen die dat niet goed begrijpen. U bent vicepremier geweest, u hebt de belangrijke federale posten bezet, belangrijke Vlaamse posten. Ja, dat u voor zichzelf geen andere garanties of betere plaatsen hebt kunnen bedingen. Maar ik zit zo echt niet in elkaar. Dus ik vind dat de politiek moet leven van garanties en beloftes in ruil voor wat anders, dan maak je eigenlijk het werk van iedereen die verantwoordelijkheid heeft om spelverdeler te zijn onmogelijk. Als partijvoorzitters een soort portefeuille moeten hebben van de beloftes die ze hebben gemaakt. En ik weet dat er voorgangers zijn geweest, ook in andere partijen, die naar verluid 3 keer zoveel dingen beloofden als dat ze konden realiseren. Maar dat is echt niet de manier waarop ik aan politiek doe. Ik vind dat men de kans moet geven aan iedereen die de spelverdeling doet om die beslissingen te nemen aan de hand van datgene wat het beste is. Dus ik zit zo niet in elkaar. Ik heb geen beloftes gevraagd, ik heb geen garanties geëist. Ja. Als we eens terugkijken naar uw laatste mandaat,
vicepremier, federaal minister van Financiën en dan daarna een jaar Kamerlid. U bent afgetreden vanuit het ACW, het Arco-verhaal. Voor veel mensen is het ook wel ironisch dat u bent vervangen door de advocaat van het dossier. Ja, maar men heeft een poging gewaagd om Koen een klein beetje te compromitteren met het feit dat zijn advocatenkantoor nog wel iets te maken had gehad met die kwestie. Mm-hmm. Dat heeft eigenlijk geen grote vleugels gekregen. Het belangrijkste is dat men eigenlijk de insinuaties gestopt is op zeker ogenblik. Men bleef namelijk zeker met mij insinueren dat iemand die dicht bij de christelijke arbeidersbeweging stond, qua inspiratie, dat die niet in staat zou zijn om objectieve beslissingen te nemen. De dag na mijn ontslag had men geen moeite om te zeggen van we hebben niks aangetroffen dat erop wijst dat die man zijn job niet serieus zou hebben gedaan. Maar ik ben ervan overtuigd dat men dat niet zou gezegd hebben mocht ik geen ontslag hebben genomen. Dus ik denk dat het wel goed was. En ik blijf ook vandaag nog altijd achter die beslissing staan, terwille van de politiek en ook terwille van de partij waar ik nog altijd van hou, dat ik gekozen heb om te zeggen van als die insinuaties niet stoppen, dan is het beter dat iemand anders het overneemt. Maar dat Koen Geens dat heeft overgenomen, ik denk dat ook het vervolg van het verhaal heeft getoond dat hij niet de last heeft gehad van dat soort insinuaties die ik had. Ja, als we nu eens kijken naar die campagne die er geweest is. N-VA heeft wel een harde campagne gevoerd, heeft ook het middenveld wel aangepakt. Hè. Ze hebben de mutualiteit en de vakbonden niet ontzien. Blijkbaar zijn ze daar toch niet echt voor beloond. Wel, alles heeft te maken met of je alles afweegt ten opzichte van peilingen of ten opzichte van een politieke realiteit van enkele jaren geleden. Ik denk dat het niet wijs is om de overwinning van N-VA te gaan zitten relativeren omdat het misschien wat minder is dan wat de peilingen hadden gegeven. Ik denk niet dat dat een wijze manier is om te springen met dat democratische moment dat nu één keer die verkiezingen zijn. Het is op dat ogenblik dat machtsverhoudingen worden bepaald. En ik ga niet diegene zijn die de overwinning van de N-VA wil gaan zitten relativeren. Ik maak me wel zorgen over datgene wat u noemt. Namelijk de opvatting die leeft bij de N-VA en die veel te maken heeft met misschien een oude anti-verzuilingsidee die nog bij de oude Volksunie leefde. Waarbij men eigenlijk een verwarring maakt tussen datgene wat verzuiling is en alles wat waardevol is in het middenveld. En ik voel inderdaad dat bij de N-VA, wie weet komen ze nog tot de jaren van verstand, dat er eigenlijk een veel te negatieve positie staat tegenover datgene wat het middenveld vermag. Ik weet dat het middenveld ook lessen te trekken heeft uit het verleden. En ik weet ook dat ongebreidelde professionalisering en institutionalisering, in sommige ogenblikken heb je bij organen van het middenveld soms de indruk dat je even goed aan een loket staat als wanneer je bij een ambtenaar staat. Maar het is denk ik gewichtig en belangrijk om te blijven onderlijnen dat het niet hetzelfde is. En dat tussen die twee grote machten, waar vandaag iedereen van denkt dat dat de enige zijn die ertoe doen, de markt en de staat, dat er zoiets bestaat zoals de civil society en dat die civil society met alle gebreken van dien, maar heeft de markt geen gebreken en heeft de staat geen gebreken, dat de civil society het verdient om respect te krijgen en ook voldoende gewaardeerd in zijn capaciteit om dingen op te lossen. We staan voor een 5 jaar waarin er aan politiek zal moeten gedaan worden. Maar iedereen die denkt dat je het kunt doen met de som van de markt en de staat, die heeft het niet begrepen. Die heeft het echt niet begrepen. Omdat de markt en de staat behandelen de burger ofwel als een klant, ofwel als iemand die verzorgd moet worden of belastingen moet betalen. En zo zitten de mensen niet in elkaar. De mensen willen ook voor een ander zorg dragen. En het middenveld heeft dat begrepen, dat iedere mens ook van zichzelf uit die behoefte voelt om voor een ander iets te betekenen. En die organiseert ook die energie in nuttige verbanden. Ja, mensen zeggen dat dat een ouderwetse boodschap is, maar dat is helemaal niet ouderwets, die is springlevend. En ik voel ook wel dat iedereen die daar een misvatting rond verkoopt, politiek hoe dan ook ooit aan het kortste eind trekt, omdat men niet in staat is om de verwachtingen van de burgers te vervullen met alleen maar de som van de markt en de staat. En ik zal daar blijven voor vechten om dat aan iedereen uit te leggen, dat er een waardevolle rol voor het middenveld bestaat. Ja, toch brengt het ons voor een stuk bij het begin van uw politieke mandaatcarrière, want krijgen wij in 2004, bent u in het Vlaams parlement gekomen. U hebt daar onmiddellijk de zorgsector tot de uwe gemaakt. U hebt de zorgverzekering ook van zeer nabij opgevolgd.
Ja, ik lees nu dat boek van Mieke Vogels, de kostprijs van de verzuiling, waarin zij zegt van ja, maar die zorgverzekering, ik wou dat doen, zij was toen minister van Welzijn, ze zegt ik wou dat doen, maar met een onafhankelijke financiële instelling. En iedereen is daarvoor gaan liggen, want dat moest via de zuilen lopen, die financiële transacties. Ja. Met grote eerbied voor Mieke Vogels, maar dat is een randdebat. Dat is werkelijk een randdebat van iemand die bij zichzelf ooit dacht van ik ga een idee realiseren en ik wil het doen zonder beroep te doen op georganiseerde middenveldorganisaties en die op zeker ogenblik lik op stuk heeft gekregen. Ik zeg alleen maar, diegene die kritiek uitoefent, bijvoorbeeld op die mutualiteiten, vindt hij dan ook dat dingen zoals ziekenzorg, om nu maar één voorbeeld te geven vanuit de christelijke mutualiteit, dat je dat op de schroothoop kunt gooien? Of denken die mensen misschien dat ziekenzorg zal georganiseerd worden vanuit een of andere directie van een of andere administratie? Natuurlijk niet. En dus het is bijzonder ontgoochelend, ik heb daar met Wouter van Bezien ook op zeker ogenblik proberen een gesprek over te hebben, dat de groene beweging, waar ik voor het overige vanuit een objectieve benadering best wel wat sympathie voor heb, omdat ze eigenlijk toch wel de vinger op een aantal zere plekken leggen, dat die niet begrepen hebben dat datgene wat hun koers is en die zeer etatiserend is en die in de feiten eigenlijk zegt, we gaan burgers behandelen alsof het klanten zijn die bij wijze van spreken een soort budgetje moeten krijgen waar ze vervolgens inkopen kunnen doen op een markt, dat eigenlijk een zeer liberaal, weliswaar modern, maar een zeer liberaal idee is. En dat ze daarmee zich wegtrekken van datgene wat één van de wortels van de groene beweging zou kunnen zijn, namelijk de capaciteit van mensen om zichzelf te organiseren en daarbij op zeker ogenblik ook te beseffen dat ze professioneel willen worden en professioneel ondersteund willen worden. Nu, ik denk ook wel dat organisaties zoals de Christelijke Arbeidersbeweging nog eens in de spiegel moeten kijken en nog eens goed moeten nagaan of zij voldoende ruimte laten voor de vrijwilliger of op zeker ogenblik de professional sommige dingen niet te veel heeft overgenomen. Maar tussen die analyse en zeggen we moeten buiten de zogenaamde verzuilde organisaties gaan werken, dat is een wereld van verschil. En iedereen die vandaag zegt we doen het buiten de zuilen, die eindigt uiteindelijk met maar twee mogelijkheden, namelijk we rekenen op het individu, daar sta ik niet achter, want ik denk eerlijk gezegd dat niet elk individu in staat is om dat voor zichzelf voor elkaar te krijgen, of we doen het met de staat. En de staat, ik ben politicus, dus u zult van mij ook niks negatiefs over de overheid horen, maar de staat heeft ook zijn limieten. En als de staat niet in staat is om de verantwoordelijkheidszin van de burgers aan te spreken, ja, dan is die staat ook niet goed bezig. En dus is er een middenveld nodig. Ja, goed. We zaten nu toch bij het begin van uw carrière, 2004. U hebt eigenlijk in die 10 jaar een groot aantal uitvoerende mandaten vervuld. Hebt u die allemaal zelf gekozen of heeft men u eigenlijk altijd gevraagd? Nee, eentje maar. Ik wilde eigenlijk toen men mij vroeg om welzijnsminister te worden, dan was het een verrassing. Ik geef dat eerlijk toe, dat was een verrassing. Toen men mij vroeg om als welzijnsminister in de Vlaamse regering te vertrekken en in de federale regering te komen, heb ik nog gesoebat om dat niet te hoeven doen, om te kunnen welzijnsminister te blijven, want dat was eigenlijk hetgeen ik op dat ogenblik voor mij als een perspectief zag. 7 jaar minister van Welzijn zijn, dat leek me de beste manier. Maar goed, de partij had mij op dat ogenblik federaal nodig. U herinnert zich, Yves Leterme, Jo van Deurzen en ook Inge Vervotte hadden ontslag genomen. En er moest gewoon versterking komen en Herman van Rompuy zei, je moet er niet meer over nadenken, uw aanstellingsbesluit is al getekend en er is daar niet over te discussiëren. Dus dat heb ik niet gekozen. Het enige ogenblik waarop ik zelf gekozen heb of wat geijverd heb, dat is al om buitenlandminister te worden. Want na een verantwoordelijkheid als minister voor overheidsbedrijven en ambtenarenzaken was er inderdaad een mogelijkheid om buitenlandse zaken te nemen. Dan geef ik eerlijk toe dat ik gelobbyd heb om dat te kunnen voor mekaar krijgen. Al de rest in de geschiedenis zijn stappen die ik genomen heb, omdat men het mij vroeg, omdat men zei van we hebben je daar nodig. Ik was doodgraag ook buitenlandminister gebleven. Ik had ook het gevoel dat ik daar goed aan het zaaien was. Veel vriendschappen gecreëerd tijdens het Belgisch voorzitterschap. Heel wat mensen, ook vandaag nog in Europese hoofdsteden, die eigenlijk mij iets verschuldigd zijn en die nog dankbaar zijn. En ik dacht, ik kan dat verzilveren, ook ten behoeve van de Belgen. Maar goed, men vond op dat ogenblik dat ik liever minister van Financiën moest worden. Ik heb dat gedaan en met de gevolgen die u kent. Ik denk dat het veel gevraagd was om van de publieke opinie te verlangen dat ze zou vinden dat kon, dat iemand vanuit een christelijke arbeidersbeweging, dat die perfect objectief en neutraal ten opzichte van het probleem van het ACW zou kijken.
En toen ik voelde dat men niet ging ophouden met dat te beweren, heb ik gevonden dat het beter was van daarmee te stoppen. Dus nee, u zegt het terecht, ik heb 4 portefeuilles gehad. En eigenlijk is er 1 die ik echt graag vroeg en ook gekregen heb. Is het dan ook uit die portefeuille dat u meest voldoening hebt gehaald? Eigenlijk wel, ja. Eigenlijk wel. Let wel, ik heb eigenlijk in elk van die portefeuilles het gevoel, ook al was de periode heel kort, dat ik dingen heb kunnen doen. Als ik kijk als welzijnsminister welke budgetten erbij zijn gekomen rond kinderopvang, rond gehandicaptenzorg, dat was meer dan wat men eigenlijk verwachtte in de sector. En ik denk als u navraagt in de sector van het Vlaams welzijnswerk, dat de meeste mensen zullen zeggen, we hebben toen echt wel een extra impuls gekregen. En ik blijf vinden dat dat op mijn palmarès staat. Ik blijf ook vinden dat zelfs in de periode ambtenarenzaken, overheidsbedrijven, er een aantal stappen zijn gezet in de richting van modernisering, waarvan men vandaag zegt, ziet je wel dat resultaat biedt. Ook als financiënminister heb ik het gevoel dat, zeg maar, bijvoorbeeld de onderhandeling met Frankrijk rond de waarborg rond Dexia, dat gaat over ettelijke percenten van het bruto nationaal product, zorgen dat er daar de last van de waarborg die hier op de Belgen rust, dat die naar beneden onderhandeld werd. Het is heel onbescheiden wat ik zeg, en ik geloof echt wel dat er nog andere ministers dat ook zouden gekund hebben, maar het is misschien wel goed dat er een goede tweetalige minister in staat en met een ervaring als buitenlandminister, wetende hoe je met Fransen moet onderhandelen. Het was misschien wel goed dat die daar zat om met de Franse minister van Financiën te onderhandelen en te zorgen dat er een resultaat binnenkwam. Dus ik blijf fier op het palmarès, maar eigenlijk van al die portefeuilles is de buitenlandperiode degene die mij het meest ook genoegen heeft gedaan, omdat je daar enorm veel menselijke contacten hebt die bijzonder leerzaam en duurzaam zijn. Ja, en die verschillende mandaten, hebt u nooit echt op bewust de media opgezocht of de media voor uw kar willen spannen? Hoe zou u uw eigen verhouding tot die media omschrijven? Oh, ik denk dat ik me daarin vergist heb. Hè. Ik denk als ik echt moet nagaan van oké, hoe heb je dat gedaan die afgelopen jaren, heb ik iets te veel, of misschien wel heel wat te veel, geredeneerd, goede wijn behoeft geen krans en doe wel en zie niet om en al dat soort van Vlaamse spreuken. En ik denk dat ik vandaag besef dat dat onzin is. Eigenlijk moet je de mensen van de media, u en al uw collega's, veel meer opvrijen dan wat ik gedaan heb de afgelopen jaren. Ik heb heel vaak het gevoel gehad dat als je de dingen juist doet en goed doet, dat uiteindelijk de waarheid wel aan het licht komt en dat de kwaliteit wel bovendrijft. Maar zo zit de politiek in de 21ste eeuw niet meer in elkaar. En je moet ook zorgen dat je eigen publiciteit drommels goed verzorgt. Er zijn collega's die meer dan de helft van de tijd bezig zijn met communicatie. En dus ja, ik voel ook wel aan dat ik daar een evenwicht gezocht heb dat ongetwijfeld een beetje te veel langs de andere kant zat. En dat ik daar ook de teksel op mijn neus heb gekregen af en toe van sommige collega's die zeiden van ja, als je ons niet belt, ja, dan schrijven wij dingen waarvan we misschien wel weten dat het niet juist is, maar als je ze niet hebt tegengesproken, ja, dan ligt het aan jou. Ja. Dat je niet op tijd naar ons hebt gebeld. Er zijn ook echt collega's van u, journalisten, die dat ook letterlijk zeggen. Van we weten wel dat het niet juist is wat we hier nu schrijven, maar u heeft nagelaten om ons te bellen en dus dan zul je het ook wel voelen. En dus ik heb een beetje het gevoel dat wie vandaag aan politiek wil doen, daarin een nog voluntaristischer houding moet aannemen dan wat ik heb gedaan. Ja, het is een opmerking die je toch wel meer hoort bij ministers ook, die zeggen van ik ben te veel met dossiers bezig, ik zit te veel op mijn kabinet. Ik moet meer uitwegen zoeken om daar ventilatiekleppen op te zetten. Ja, het heeft te maken met het ritme natuurlijk. Het ritme van de journalistiek is er één die zelfs niet meer op 24 uur te tellen valt. Eigenlijk met de websites erbij ben je hopeloos te laat als je 4 uur na een andere collega op het spoor van iets komt. En ik heb daar alle begrip voor. Alhoewel, soms denk ik wel eens, beseffen jullie dat als jullie bij gewone mensen komen, dat de kwaliteit van wat ze lezen ook voor die mensen veel belangrijker is dan de snelheid waarmee ze het lezen. Ik heb ooit een prima interview gehad en het is uiteindelijk niet gepubliceerd geworden omdat men dacht, ja, maar dat is pas voor het weekend en dat is al te laat. En je voelt daarin dat heel wat journalisten denken dat de snelheid waarmee het vermeld wordt, dat belangrijker is dan de kwaliteit. Dat is volgens mij een vergissing. Ja. Goed, laten we eens kijken waar we nu staan en waar we naartoe moeten. Misschien eerst eens over die verkiezingsuitslag. Yves Leterme was een belangrijke man voor u. U hebt samen met hem een boek geschreven. Yves Leterme is ook de man van het kartel. Die zegt van er zijn grondstromen in Vlaanderen. Die moeten samenkomen, met name N-VA en CD&V. Gaat die theorie nog op?
Wel, ik ben het daar nooit mee eens geweest. Dus de alliantie tussen N-VA en CD&V, op het ogenblik dat er een kartel kwam, droeg mijn goedkeuring niet bijzonder weg. Dat is ook niet abnormaal voor iemand die in de Brusselse biotoop functioneert. In de periode van het kartel wist de N-VA trouwens belangen niet wat ze met Brussel zou aanvangen. En ik vond dat geen evidentie om met de N-VA, die sociaal-economisch en ook met betrekking tot het onderwerp waar we lang over gesproken hebben, namelijk het middenveld, mm-hmm. compleet visies heeft die een beetje haak staan op wat ik gewichtig vind. En dus vandaag blijft natuurlijk nog altijd die behoefte om naar grotere politieke formaties te gaan. Maar ik denk dat meer dan ooit men onderscheidt dat de christendemocratie een andere beweging is dan de nationalistische. Ja, ik denk dat we met die realiteit zullen rekening moeten houden. Ja, er is lange tijd sprake geweest inderdaad van de politieke herverkaveling van het landschap. Aan de rechterzijde en aan de linkerzijde. Is wat nu gebeurt met N-VA volgens u gewoon Bart De Wever die dat op zijn eentje doet? Die twee andere partijen overneemt? Oh, maar u zegt het. Ik voel geen behoefte om dat veel te herhalen. Omdat ik denk dat collega's in de politiek die proberen te commentariëren hoe de overwinning van Bart De Wever in elkaar zit. Die zondigen een beetje door een gebrek aan bescheidenheid. Het is niet aan ons om uit te leggen waarom mensen voor de N-VA stemmen. Ik geloof, net zoals u zelf ook een klein beetje aangeeft, dat heel veel mensen, ook in Europa, gestemd hebben voor de partij van De Wever. In alle eerlijkheid gezegd, als ik kijk naar de lijst van CD&V voor de Europese verkiezingen en ik kijk naar de top drie en ik vergelijk dat met de top drie van wat mij betreft om het even welke andere partij, dan blijf je toch wel een beetje op je honger zitten om te zeggen van hebben die mensen dat heel bewust gekozen om te zeggen van nee, dat zullen de beste vertegenwoordigers zijn in een Europees parlement waar we ocharme 12 Vlamingen hebben op 751, dus waar je eigenlijk sterke woordvoerders moet zoeken. Ja, ik weet niet of iedereen daar heel bewust gezegd heeft van die vind ik toch wel beter dan Van Akkeren of die vind ik toch wel beter dan Belet of die vind ik toch wel beter dan Thijssen. Maar ik denk dat heel veel mensen gewoon op de partij van Bart De Wever hebben willen stemmen. Goed, dat is ook zijn verdienste. Hè? Hij heeft ermee ook een enorme verantwoordelijkheid op zijn schouders geladen. En ik hoop alleen maar dat hij ze waarneemt deze keer. Ik heb dat aan de collega's van de VRT al eens gezegd. Ik geloof dat ze in 2010 echt niet bereid waren om tot regeringsverantwoordelijkheid te gaan. Ik denk dat ze het vandaag wel willen doen. En dus ik denk ook wel dat we ze de kans moeten geven om een coalitie tot stand te brengen die 5 jaar lang kan regeren. Ja, goed. Als we naar uzelf kijken, 151.000 voorkeurstemmen, dat is natuurlijk wel politiek iets waard. Ja, in ieder geval, het is het bewijs dat binnen de christendemocratie en meer bepaald binnen de lokale afdelingen er heel veel mensen bereid zijn geweest om die boodschap mee te gaan vertellen. Het was eigenlijk mijn eerste campagne buiten Brussel. Ik had 1 keer in Halle-Vilvoorde ook wat campagne moeten voeren als lijsttrekker voor Brussel-Halle-Vilvoorde. Waarom van de eerste keer dat je in Limburg, in Oost-Vlaanderen, in West-Vlaanderen opkomt meteen een score te halen die eigenlijk de score van de andere parlementairen minstens overtreft, tenzij de lijsttrekkers. Ja, ik denk dat een feit is, dat geen bagatel kan genoemd worden. Dat doet mij deugd natuurlijk, maar ik bedenk ook wel dat een magere troost is als het stof gaat liggen en je beseft, ja, je bent wel niet verkozen. Ja, zo'n campagne, hoe zet u die op? Begint u daar zelf aan tafel thuis of gebeurt dat op een andere manier? Ja, je brengt mensen bij elkaar. Ik heb uiteraard mensen die al heel lang met me meedraaien en in het bijzonder de persoon die al sinds het begin van, bij wijze van spreken, mijn ministeriële verantwoordelijkheid aan mijn zijde staat, Petra van Keersbilk, is iemand die in zo'n campagne uiteraard onmisbaar is om te zeggen van dit is de aanpak. Je neemt mensen bij elkaar. En je zegt, we gaan beroep moeten doen op afdelingen. Want ik beschik uiteraard niet over een soort netwerk. En we hebben dus eigenlijk gewoon mailtjes en briefjes geschreven naar mensen. We zeggen, wilt u een handje helpen? En een enorme stroom van vrijwilligers daardoor tot stand zien komen. Van mensen die zeggen, wij willen 5000 kaartjes verdelen. Wij willen er 12.000 verdelen. En dus dat is eigenlijk voor mij op het persoonlijke vlak een bijzonder aangename ervaring geweest. Eigenlijk was het van al mijn campagnes, het is een beetje vreemd om te zeggen, want het is de eerste dat ik niet verkozen ben, maar van alle campagnes de aangenaamste geweest, omdat je heel veel ondersteuning hebt gekregen van mensen. Als we dan kijken naar uw persoonlijke politieke toekomst, Steven van Akkeren, 151.000 voorkeurstemmen is politiek wel iets waard natuurlijk. U wordt genoemd als gecoopteerd senator, maar u bent ook Brusselaar, misschien creëert dat wel mogelijkheden. Een Vlaamse regering moet verplicht één Brusselaar als minister hebben.
Ja, ik begrijp dat er ongetwijfeld, zeker ook in de journalistiek, maar ook in de politieke wereld, mensen zullen speculeren over wat de toekomst brengt. Ik heb daar eigenlijk niet zoveel over te zeggen, tenzij diegenen die zouden denken dat ik niet meer van de politiek hou, die vergissen zich. Ik blijf iemand die, ik geloof dat ik dat ook aangetoond heb met de afgelopen campagne, wel degelijk politiek geëngageerd is. Maar over dat soort van zaken moet je echt niet te veel willen praten als je ze niet onmogelijk wil maken en als je ook niet wil ervoor zorgen dat men op zeker ogenblik vindt dat je aanstelt. Ik denk dat politiek ook een kwestie is van gevraagd worden voor zaken waarvan men denkt dat je iets kunt en niet zozeer van op tafel te kloppen en te zeggen van dit is wat mij toekomt. Maar ik hoop inderdaad dat mensen zien dat als 151.000 mensen op zeker ogenblik een stem uitbrengen op iemand, dat ook een bepaalde democratische legitimiteit veroorzaakt. Die in alle eerlijkheid gezegd ofwel kan leiden tot iets, maar ook net zo goed kan leiden tot de vaststelling dat in de politiek er regels zijn die maken dat je soms steun kunt krijgen en vervolgens zonder een vervolg aan het verhaal elders een job moet zoeken. En ik ben ook bereid om die andere versie te aanvaarden als dat zich aandient. Ik ben in ieder geval niet van plan van in een hoekje te zitten kniezen. Ik heb heel graag gedaan wat ik deed tot nu toe. En ik ben ervan overtuigd dat de toekomst dat hier nog mooie dingen brengt. Ik heb daar vertrouwen in. Ja, mag ik het dan samenvatten dat u afwachtend kijkt wat de politiek nog te bieden heeft? Dat is eigenlijk de enige houding die je na verkiezingen kunt aannemen ten aanzien van een realiteit die nu een keer de realiteit is. Na verkiezingen bestaan er geen herkansingen. Je kunt niet aan de mensen vragen, vindt u dat nu echt goed wat u daar heeft gestemd? Na verkiezingen is het aan de politici om te proberen een goede coalitie tot stand te brengen en te kijken wat er verder gebeurt. Dat is nu een keer de regel van het spel. Goed, dan zullen we samen te zien wat er de komende weken gebeurt. Bedankt voor de analyse op dit moment, Steven. Graag gedaan.